Maar luister, ik wou weg bij meneer Peter. Waarom? Meneer Peter was vegetariër. En persoonlijk vind ik vegetariërs de meest levensgevaarlijke mensen op deze aardkloot. Weet iemand toevallig wat het meest gevaarlijke zoogdier is voor de mens? Wat is het meest gevaarlijke zoogdier voor de mens? Weet iemand het? Neelpaard. Het neelpaard, dat is het neelpaard. Maar het neelpaard is dus ook vegetariër. Toen ben ik eens gaan kijken naar het gedrag van een neelpaard en het gedrag van een Nederlandse vegetariër. Dat is bijna identiek. Weet iemand wat een neelpaard doet als hij in gevaar komt? Als er 30 krokodillen op een neelpaard afkomen, doet hij zijn mond open. Daar schijnt een geur uit te komen. Wat zo smerig is, dat zelfs die krokodillen zeggen... Oké, mij niet gezien. Ja? Als meneer Peter echt in gevaar kwam, was hij helemaal... kwam hij altijd op mij afgelopen en zei hij altijd... Jochem, is het niet afgelopen? Een geur. Weet iemand wat een neelpaard doet als hij in de zon staat? Dan gaat hij zweten. Kijk op Google, dat is echt waar. Dan komt er oranje zweet uit zijn poriën. Dat wrijft hij over zijn lichaam heen. En het fungeert bij het neelpaard als een vorm van zonnebrand. Ben je ooit in een saunacentrum geweest? Dat je met 10 van die oude bessies in zo'n klein hokje zit. Iedereen begint te zweten. En na 10 minuten begint er één zo'n vrouw al de zweet over haar eigen lichaam te flatsen. Dat zijn vegetariërs. Weet iemand hoe een neelpaard poept? Alle zoogdieren gaat dat poep naar beneden. Een neelpaard gaat er wel die poept. Met zijn staartje heen en weer. Zodat hij eigenlijk als een soort gierwagen al zijn mede-vegetariërs ondersproeit. Nou wil ik de vergelijking niet maken. Maar ben je ooit naar de wc geweest? Waar een vegetarische man toevallig net zijn bruine bak heeft buiten gezet. Dat is gewoon gifgrond. Dat is verontreinigd bluswater. Dat is niet te hakken. Stel dat we allemaal vegetariërs zouden worden. Het zou toch ook debiel zijn? Dan ga je op safari in Afrika, zie je een leeuw achter een broccoli aanrennen. Slaat er nergens op. Zie je een roofvogel boven een moestuin cirkelen. Slaat er nergens op. Ga je naar Blijdorp, hoor je Rotterdammer. Hey, gozer, moet je kijken, joh. Hey, een nou geurk. Nee, man, paprika. Past die nou, kut. Hey. Moet ik kijken, als water kan komen. Je moet kijken, knaflook. Bij de zeilie. Ciao maat. Ik denk, ik wil weg bij meneer Peter. Maar wat moet ik doen om het bloed onder nagels van meneer Peter te krijgen? Zodat ik weer terug mag naar juf Danielle. En opeens wist ik precies wat ik moest doen. Maar voor ik het doe, shit, mag ik even een klein beetje zalig? Ik zie dat iemand zit en moet eventjes vragen. Sorry, vent. Jij met het rode shirt. Ik zie het zitten. Hoe heet jij? Koen, hoe oud ben je? 13 Koen, zit je in de brugklas, tweede klas? Zie je in de brugklas? Ja. Respect, grote respect. Laatste Koen. Heb je een leraar of lerares die op het punt staat om overspannen te worden? Of een leraar die je niet leuk vindt, mag ook? Of een vak wat je niet leuk vindt? Aardeskunde. Wie geeft aardeskunde bij jou? Meneer? Meneer Wals. Oh, je gaat hem ook noemen ook. Nou, Koen, luister. Luister, Koen. Joh, er kijken maar miljoen mensen naar. Luister, Koen. Luister, Koen. Arme meneer Wals. Luister. Koen, je hoeft niets van deze hele show te onthouden. Echt helemaal niks. Echt, misschien maar beter ook. Behalve wat ik nu ga doen. Koen, wat ik nu ga doen, het is heel makkelijk. Leer het even uit je hoofd. Ja? Probeer het uit bij meneer Wals. Je wordt eruit gestuurd, je wordt geschorst. Je mag de hele dag vissen. Ik zei het geniaal. Ja, dus... Koen, even opletten. Even opletten. Dus wat gebeurt er? Meneer Peter komt weer helemaal over zijn toeren af. Ik denk, dit is mijn gouden truc om terug te gaan naar juf Danielle. Hij begon weer te schreeuwen, hij komt op me aflopen. Hij zei, Jochem, pak je pillen, ga eruit! Ik zei, sorry, meneer Peter, sorry.